Goedemiddag, vanuit Fletcher Hotel Nautisch Kwartier heet ik u welkom bij de tweede aflevering van seizoen 2 van Ondernemers Lounge op RTL 7. Vorige week was mijn collega Laurien Verstraeten al op bezoek bij Marquardt Keukens. En nu spreek ik met Tom Heeren. Ook wissel ik opnieuw van gedachten met financieel planner Hendrik-Jan Rinkel van Succesmakelaars. Wekelijks is rasondernemer en inmiddels ook goede vriend Hemmy Kerkling te gast. Goedemiddag Hemmy. En de politicus van de week is Wiebren van Haga. Laurien is voor ons op bezoek geweest bij Alumex. En ze ging ook langs bij iemand die we nog kennen uit seizoen 1. Namelijk bij oud-woordvoerder van de Amsterdamse politie Klaas Wilting. Er is pianomuziek, catering door Food for the Mood, wijn van wijnkoperij Vinjo en koffie van Den Leeuw. Mijn eerste gast is, zoals iedere week, Pim van Rijswijk van VRB Adviesgroep. Goedemiddag Pim. Goedemiddag Maurice. Kopje koffie? Lijkt me heerlijk. Heb je geluk, komt eraan. Dankjewel Chantal. Dames en heren, Chantal Bosker. We gaan beginnen. Het komende uur kijkt u naar Ondernemers Lounge op RTL 7.